Welkom op het derde voorbereidingsweekend. Afgelopen weekend kreeg je al veel info, maar de omzetting in de praktijk liep niet altijd zoals gepland. Ik ben natuurlijk akkoord met alles wat Rick zegt, want ik kan niet voor mezelf denken. Want zodra ik hoorde dat we naar Senegal gingen in plaats van naar Burkina Faso, dacht ik wauw. Ja, ik dacht ook wow, maar ik dacht ook van amai. Om jullie te verwelkomen in Senegal een lekkere cocktail gemaakt op basis van een plaatselijk recept met beekwater. Wacht, ik moest het onmiddellijk uitspuwen. En wat vond jij ervan? Ik vond het echt wonderlijk. Ja, ik ook. Ik moet er onmiddellijk van te zweten. Ik ben echt woedend! Die willen mij vergiftigen met dat drankje! Klop, klop. Hé, hey, zit niet. Gaat het? Alles daarvan, maat? Ja, maar ja, is het in orde? Dat drankje ligt er vreselijk af mijn maag, want ik moest constant naar die wc gaan. Ik ga een vreselijke diarree. En ze hebben hier zelf geen muggen net, of wat? Waar is de kickfile? Dat is dat drankje niet zo'n goed idee waard. Het is eigenlijk nooit een goed idee om sap te drinken ergens anders. Je weet nooit wat ze erin draaien. Ik heb aan ons Milou verschillende keren proberen uitleggen wat het geluid was van een mug. En dan deed ik dat zo met mijn brommer. Zo. Bzz, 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 bzz. Hallo, ons Milou. Ik kom praten over stilstaand water. Ik zwem nooit in stilstaand water. Zwem jij in stilstaand water? Nooit doen, hè. Nooit moeten, hè. Putgemak, doei. Die we gaan die muggen vangen. Wacht met de muggen, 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 wacht met de muggen. Doe het. Roush met die stakkenbeisten. Roush. Gewoon muggenspray en muggennet en alles is ook opgelost. Ja, dat is misschien net iets handiger dan inderdaad alle muggen proberen vermoorden, natuurlijk. Ik had gisteren een beetje te lang in die zon gelegen, want die zon had hij meer verbrand. Heb je gisteren wel ingesmeerd? Moest dat dan? Ja, tuurlijk! Ja, ik wist niet dat ik zonnecrème moest brouwen. Zo, ik ben om die zonnecrème geweest. Bij die zonne zelf!